In Den Haag was demissionair minister Hoekstra daarbij. En voor hem lijkt al een nieuwe baan te zijn geregeld. Oh. Aan Europa-correspondent Kiesja Hekster op onze redactie. Want hij wordt voorgedragen als de opvolger van Frans Timmermans. Ja, want Wopke weet heel veel van klimaat. Dus hij moet echt de functie van klimaatpaus. Wopke, dan moet je Wopke hebben. Kijk, hij wist al helemaal niks van buitenlandse zaken. Ik weet niet waar hij wel iets van weet. Wat was hij voor buitenlandse zaken ook weer? Was hij financiën? Ik weet het niet. Er zal toch iets zijn wat hij kan? Behalve ja knikken en ja knikken. Maar ja, die wordt het nu. Klopt. Demissionair premier Rutte die heeft dat net ook formeel bevestigd. Wopke Hoekstra wordt inderdaad voorgedragen als de nieuwe eurocommissaris namens Nederland. En de naam van Hoekstra die ging natuurlijk al wel langere tijd rond. Ja, maar daarbij hoorde hij ook een andere naam, die van Sigrid Kaag. En we begrijpen ook achter de schermen dat zij graag deze post had willen krijgen. Ja. Het is dus Wopke Hoekstra geworden. Dat is ook al afgestemd met de voorzitter van de Europese Commissie. Waarom is het Wopke? Waarom? Ik denk dat ik het weet. Ursula von der Leyen, die moet die benoeming gaan overnemen. En sowieso krijgt Hoekstra deze baan voor iets meer dan een jaar. Want in juni zijn er Europese verkiezingen. En daarna moet er dan altijd weer een hele nieuwe Europese commissie komen. Ja, dus baantjes. Ik denk baantjescarousel. Kijk, hoe noem je dat in Nederland? De premier. Rutte is dan de premier. En dan heb je de vicepremiers. Is Kaag vicepremier? Ik weet het eigenlijk geen eens. Ik denk het, hè? Kaag vicepremier is. Wopke sowieso. Dus allebei de vicepremiers en de premier moeten een nieuw baantje. Moet allemaal goed voor gezorgd worden. Nou, Rutte kan overal aan de bak. En die andere twee, ja, die zijn net zoals bij voetbal. Als je bijvoorbeeld Ajax hebt en je hebt goede spitsen, je hebt goede middenvelders die goed hun werk doen. Kijk, die kan je een goede prijs, die kunnen overal komen, kunnen die aan de bak. Die kunnen overal een contract tekenen. Er zijn altijd wel voetbalclubs die zeggen, nou, jou kunnen we gebruiken. Want we hebben jou gescout, we hebben gezien wat je allemaal kan. Zoals Rutte, je bent een slang, je bent een gladde aal die overal tussendoor glibbert. Jij kan liegen en je bent er gewoon meer dan 10 jaar mee weggekomen. En elke keer, hoe meer jij liegt, hoe meer de volgende verkiezing, hoe meer stemmen jij krijgt. Dus die gozer kan overal terecht. Met al die baantjes. Maar dan hebben we Wopke en Kaag. Hebben één seizoenetje meegedaan in de Eredivisie. Falikant door het ijs. Falikant door het ijs gezakt. Wopke, wat heeft Wopke gedaan? Ik kan niks noemen. Kaag. Economie naar de kloten geholpen. Janko, nep janken op tv. Nog meer nep janken op tv. Oh, ik ben zo zielig. Janky. Wat heeft hij gedaan? Die werd binnengehaald. Nu zit hij naar Kiesja te kijken, hè? Ik ga beter naar mij kijken. Maar Kaag, die werd, als je het in de voetbalclub ziet, Kaag werd vorig jaar gekocht. Er kwam de Eredivisie in. Kijk, we hebben hier 20 miljoen neergelegd. Oh, dit wordt een nieuwe, hoe noemden ze het? Nieuw leiderschap. Dit is nieuw bestuurscultuur, nieuwe bestuurscultuur. Nieuw leiderschap. Sigrid Kaag, we hebben haar gekocht. Moet je kijken. Ze werd gepresenteerd, op de tafel gehesen. Nog voordat ze maar één doelpunt gescoord had, nog voordat ze maar een wedstrijd gespeeld had, stond ze op die tafel. En dat kon je al zien. Een voetballer of een politici die zichzelf dusdanig overschat. Ja, dat wordt helemaal niks. Dat wordt een flop. Dus die is geflopt. Dus waar de fuck gaat die nog aan de bak komen, behalve dan bij ome Klaus Schwab in de kelder. Om wat hand- en spandiensten te verlenen. EU? De EU, iedereen die mislukt. EU, dan kan je naar de EU. Dus Wopke mag even, ik denk een jaartje Wopke. En dan komen de nieuwe Europese verkiezingen en dan wordt het Kaag. Dat zijn de enige plekjes waar ze nog heen kunnen. Voor mislukte Nederlandse politici.